Nou is het gebied efter de diek van Peerses Moddergat nog het toneel voor kuierders en skiep. Maar over een paar weken wordt de waadopera Peter Grimes daarop viert. Het meeste is intussen regelen, maar de organisatie is nog wel druk op ziek naar onderdak voor orkestleden. We hebben 50 orkestleden en een paar daarvan die moeten nog eigenlijk herbergd worden in de hele periode van de Wadopera. En daarvoor zie je eigenlijk gastgezin in de regio van Peerses Moddergat. Die kiest zich bij mij op, ja. Dat kan via de mail bij marije@wadopera.nl. Het gaat in totaal om de periode van 23 augustus tot en met 20 september. De Waadopera zou eind verliezen hier al opvierd worden. Maar waard vooruitskoot vanwege de coronacrisis. Het is een van de grootste culturele evenementen in de regio. Intussen binnen de tarierings in volle gang. Op dit stuit ben de solisten in de harmonie in Ljouwert aan het repeteren. Ouder de weekend is het koor aan het repeteren geweest. En dit weekend komt het alweer bij elkaar. Nou, en dan nog een stap verder, dan komt het orkest er nog bij. Dus aan de uitvoerende kant, zei ze, van alle artiesten, dat is alweer nou in volle gang. Er wordt tijdens de opera werken met het systeem van testen voor toegang. Het bloed, nevens Bielsma, dreig produceren met alle coronamaatregels. Bielsma en haar collega's hebben oplossings voor alle scenario's. Wij zijn eigenlijk al 2 jaar onderwijs om hem voor het voetlicht te krijgen. En we zijn toch heel tijd geconfronteerd met nieuwe ontwikkelingen. Zowel aan hoeveelheden en aantallen als in zaken corona, als ook maar de maatregelen die daarop volgen. En ja, daar proberen we heel tijd zo goed mogelijk mee om te gaan. En ja, dat is wel echt een dag en nacht taak.